Zomer 1934. De familie Puilaert uit Sas van Gent aan de picknick. Dochter Ria, geboren in 24. Haar zusje Beatrix uit 1928. En broer Karl uit 1923. Dit is pa Puilaert, van beroep huisarts te Sas van Gent. Hij heeft besloten dat zijn kinderen Nederland moeten leren kennen en neemt ze mee op een meerdaagse rondreis. In 1934 is er nog geen Moerdijkbrug voor het autoverkeer. De vier ponten Moerdijk, Dordrecht en Willemsdorp onderhouden hier een veerdienst. 3 boten die we later in Zeeland vaak zullen zien. Als hier in 1936 een Moerdijkbrug voor het autoverkeer wordt geopend, verkassen de boten naar de Zeeuwse wateren. Pa Puilaert neemt zijn kinderen mee naar Den Haag en zal ze vertellen hoe van hieruit het land wordt geregeerd onder de bezielende leiding van minister-president Colijn. Bij zo'n educatieve reis mag onze nationale trots de luchthaven Schiphol niet worden overgeslagen. De verkeersstoren. Als de kinderen goed opletten, zullen ze tussen het vliegverkeer deze machine van onze oosterburen ontwaren. Op de staart een opvallend teken. Dat zullen ze jaren later in Sas van Gent nog vaker terugzien. Nog een must als het om Hollandse hoogtepunten gaat. De afsluitdijk. Terug in Sas van Gent. 27 september 1934. Uit de auto stapt Qualles van Uffort, commissaris der Koningin in Zeeland. En daarna prinses Juliana, dan nog vrijgezelle prinses. Ze is gekomen om het nieuwe stadhuis te bezichtigen dat jaar op 25 juni is geopend. Met snor is het burgemeester Hoefnagels van Sas van Gent. Meester Weri die dirigeert de kinderen die het Wilhelmus ten gehore brengen. Vanaf het balkon van het nieuwe stadhuis wuift de prinses het volk toe. Na een hartelijk afscheid vertrekt de koninklijke hoogheid hier vanaf de Westkade. Opnieuw vergezeld de commissaris der koningin Qualles van Uffort. De Westkade. Een feestelijk ogende Oostkade. Opnieuw feest, 2 april 1935. Die dag krijgt Sas van Gent een nieuwe burgemeester. Het is meester Georges de Kerf, afkomstig uit Sint-Jansteen waar hij een advocatenpraktijk had. Links meneer Neteson, directeur van de suikerfabriek. Zo zijn er nogal wat notabelen om hier aan de rand van de bebouwde kom de nieuwe burgervader te begroeten. Zoals gebruikelijk in die tijd, de nieuwkomer neemt plaats in een landauer en wordt zo naar het centrum van zijn stad gereden. De plaats van bestemming, het stadhuis. August Markeny, klaar om de burgemeester te ontvangen. Markeny is wethouder en middenstander. In de Stationsstraat heeft hij een winkel in koloniale waren. Vanaf het balkon kijkt de nieuwe burgemeester neer op zijn volk. Georges de Kerf zal tot 1947 burgemeester zijn. Tijdens de oorlogsjaren moet hij onderduiken. Als een ware amateurfilmer probeert dokter Puilaert zijn omgeving zoveel mogelijk op film vast te leggen. In de tuin van zijn huis aan de Oostkade gunt hij ons een blik op het speelgoed van zijn zoontje Frank. Frank op zijn vliegende Hollander. Pasen 1937. Nieuwe kleren voor iedereen en veel visite. Alle reden voor pa Puilaert om zijn filmcamera tevoorschijn te halen. Zijn dochter Ria. Haar zus Beatrix. Verzamelde tantes, neven en nichten op hun pa's best.
In uniform 2 dienstmeisjes die bij de Puylaerts werken. In Sas van Gent heeft de familie een aantal goede vrienden en kennissen, zoals hier de familie Roe. Meneer Roe is directeur van de zwavelfabriek. Langs het kanaal bij Sas van Gent en Sluiskil staan nogal wat fabrieken, vooral chemische. Meestal buitenlandse ondernemingen die zich hier hebben gevestigd vanwege de gunstige locatie en de aantrekkelijke afzetmarkt. Onder hen nogal wat Belgen en Fransen. Sluiskil, de verschillende fabriekscomplexen langs het kanaal halverwege de jaren 30. Royale directeurswoningen in La Cité, een villawijk waar het goed toeven is. Met een eigen sociëteit, het casino. Rond 1936 filmt dokter Puylaert als arts een reis van bejaarden uit Sas van Gent. Huiszoon zit in de organisatie en is die dag belast met het nummeren van de auto's waarmee de ouden vandaag hun reis zullen maken. De Noordstraat. Meneer Stouthamer met hoed neemt de route door met 2 gemotoriseerde begeleiders. Rechts Waterschoot, een ervaren motorrijder. Wie zich in de jaren 30 een auto kan permitteren, moet goed in zijn slappe was zitten. Geen wonder dat vele van deze chauffeurs welgestelde Sassenaren zijn. Links herkennen we Remy Hoefnagels, timmerman. De trip is perfect georganiseerd. De bejaarden kunnen nu makkelijk de auto vinden waarin ze die dag zullen reizen. Geheel links dokter Puylaert. De heren Stouthamer, vleeshouwer en Vernaven, aannemer. Het zijn de drijvende krachten achter de organisatie. Tijd voor vertrek. Langs de katholieke jongensschool met rechts ernaast de katholieke meisjesschool aan de Kloosterlaan. Het reisdoel is Overmeerde Donk in de buurt van Sint-Niklaas in België. Rond het water staan diverse cafés, restaurants met aantrekkelijke terrassen. De jonge garde zoekt het op het water, terwijl de oudjes genieten aan de wal. Dit alles vastgelegd door hun eigen huisarts, dokter Puylaert.